Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het verzoek van de verdediging van verdachte George Jamaluddin om advocaat Rutzel Marta toe te laten als een van de advocaten is gisteren door het gerecht afgewezen. Volgens het gerecht is niet gebleken dat Marta in enig land als advocaat is ingeschreven. Niettemin is Marta als raadsman en gemachtigde van de verdachte in verschillende zaken voor Jamaluddin bezig in het hele Koninkrijk der Nederlanden. Marta is momenteel werkzaam in Londen als internationaal advocaat. PDVSA ontkent berichten dat de raffinaderij aan haar lot wordt overgelaten. Volgens PDVSA gaan dagelijks 1000 werknemers aan de slag bij de Isla. De raffinaderij ligt plat omdat de CRU geen stroom kan leveren, aldus PDVSA. De verwachting is dat de CRU eind november weer stoom levert. Vorige week meldde een Amerikaans industrieel blad dat Curaçao op het punt staat een akkoord te tekenen met tenminste 2 buitenlandse bedrijven om de raffinaderij weer op gang te krijgen. De begroting voor het land Curaçao bedraagt 1,8 miljard gulden. Dat heeft minister van Financiën Kenneth Gijsberta bekendgemaakt. Volgens Gijsberta is de begroting op tijd ingeleverd. In de begroting is sprake van een inflatiepercentage van 1,7%. Er wordt geen melding gemaakt van economische groei. Zoals bekend is de afgelopen jaren op Curaçao geen economische groei aangeschreven, eerder een economische krimp. Verschillende vormen van het spel piramide zijn in deze economisch moeilijke tijden weer populair. Bij dit spel wordt de deelnemers veel geld beloofd, zolang ze ervoor zorgen dat de keten van het spel niet wordt doorbroken en zij er ook voor zorgen dat meer mensen aan het spel gaan meedoen. Op Curaçao wordt het spel ook om producten gespeeld. Op Aruba hebben veel mensen geld verloren door mee te doen aan het piramidespel met de naam Flor. De Extra meldt dat er meer en meer wordt bezuinigd op de beveiliging van bewindspersonen en parlementariërs. Na de moord op Helmin Wiels op 5 mei 2013 zagen we op Curaçao een enorme toename van het aantal beveiligers. Sommige ministers gingen van huis naar het werk met wel 3 personen en in 2 verschillende auto's en zo werden ze ook weer thuisgebracht. Dat is minder geworden, onder meer doordat chauffeurs beter voorbereid zijn op eventuele calamiteiten, waardoor er niet meer een noodzaak is voor een extra beveiliger. Ook heeft het te maken met de kosten van overtime. De minister van Justitie heeft minder geld voor overtime, dus worden naar andere manieren gekeken om te zorgen dat bewindspersonen toch veilig over straat kunnen. De bemanning van Venezolaanse barkjes is blij dat de barkjes weer bij de Chacapriles-kade staan. Deze week zijn 8 barkjes naar hun oude stek teruggekeerd. De verwachting is dat in het weekend zoals altijd weer volop groente en fruit bij de barkjes te koop is. Venetië is getroffen door de ergste overstroming in de afgelopen 10 jaar. Door noodweer staat 3/4 van de Italiaanse stad onder water. Maandag steeg het waterpeil in Venetië tot 1,60 meter boven zeeniveau. In de periode van oktober tot en met december is een hoog waterpeil niet ongebruikelijk, maar deze hoogte is extreem. Het San Marcoplein is veranderd in een meer en toeristen kunnen alleen via een tijdelijke loopbrug van de ene naar de andere kant komen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.